Het feit dat er inderdaad 7 of 8 ministers zijn die in ons land bezig zijn met gezondheid, dat is inderdaad problematisch. Nu, voor alle duidelijkheid, dat ligt niet aan het federale niveau, dat ligt ook niet aan Vlaanderen, maar dat ligt inderdaad aan Brussel en Wallonië, waar dat men dan ook nog eens die bevoegdheid heeft gesplitst over verschillende ministers. Dat is niet ideaal en ik wil op dat vlak inderdaad een oproep doen naar Brussel en Wallonië, om ook daar te zorgen dat dat een beetje efficiënter georganiseerd wordt en dat we dan eigenlijk in de feite naar 4 ministers zouden gaan. Wat dat wij eigenlijk vragende partij zijn, dat is dat er ook een systeem komt waar dat de federale overheid een soort scheidsrechterrol krijgt. Als de regio's er niet uit geraken, dat de federale overheid dan toch bepaalde knopen kan doorhakken. Dat is echt iets waar dat voor mij dan, waar dat ons land echt nood aan heeft.